Ravenbeke, commercieel accountmanager van Equestrian Campus. Wat is de belangrijkste ontwikkeling van dit jaar? Is dat we bezig zijn geweest om de Equestrian Campus echt vorm te geven. De Porsche boerderij opnieuw op te bouwen. En de partners daarvoor rond te leiden en te interesseren en bekend te maken dat we de campus vanaf september 2023, dat daar de Lentes onderwijs ook echt naartoe gaat. Gaat op dit moment goed. We hebben enthousiaste partners gevonden. En dat is ook het stuk wat we in de toekomst nog willen doen. Nou, waar we behoefte aan hebben is partners vinden die zich willen vastleggen en samen met onze Equestrian Campus vorm willen geven. We hebben nu een stukje onderwijs met Lentes, we hebben een stukje practoraat, innovatie, een stukje zorg wat er straks via ASVZ gaat komen. En daar willen we heel graag het commerciële netwerk omheen bouwen. Dus mocht je geïnteresseerd zijn, neem contact met me op. We hebben verschillende mogelijkheden op de campus. Je kan straks je naam ergens aan verbinden, dus je naam terugzien. We gaan ontvangsten organiseren. We gaan eigenlijk 12 maanden lang verschillende bijeenkomsten organiseren. Als je behoefte hebt aan een flexplek, kunnen we kijken of daar mogelijkheden voor zijn. Dus eigenlijk heel, heel breed. Het mooie van de Equestrian Campus is dat het een historische boerderij is die we eigenlijk helemaal gemoderniseerd hebben. En daar onderwijs, zorg, bedrijfsleven en innovatie bij elkaar gaan brengen. Nou, kom gerust een keer kijken of maak een afspraak met me. En we zien elkaar daar. Tot dan!